Sorry hoor, ik ben even aan het flirten met een mooie vrouw. En nu? Oh, ze geeft me een duimpje omhoog omdat ik gelachen heb. En nu komt er een tekst in beeld. I can see your smile, but blind people need to see it too. What's this all about? Can track your body, hand, eye movement. It can detect your gender and age, and it can read your 5 or 6 basic facial expressions. So based on your as audience reaction, can change the media content. So actually, it is good for raising social awareness, or it is also good for promoting a brand name. Ik vind het een goede app. Dat is zeker een goede app. Oh, je spreekt ook Nederlands? Ook, ja. Dat is een van mijn 9 talen eigenlijk. Wauw, ook nog een talenwonder. Ja, bedankt. Succes!